Menige Amerikaanse toerist heeft er een foto van gemaakt. De Brooklyn Bridge in Breukelen. De original Brooklyn Bridge is dan een mooie bestemming met een bijzonder verhaal. En daarom staat er ook een bord bij met een uitleg in het Engels. De band tussen Breukelen en Brooklyn gaat terug tot de 17e eeuw. Toen trokken veel Nederlanders naar Amerika en ze gaven de plekken waar ze zich vestigden namen uit hun geboorteland. Amsterdam, Utrecht en Breukelen. Die laatste veranderde door de jaren heen in Brooklyn. Maar de huidige bewoners van het New Yorkse stadsdeel zijn niet vergeten waar hun roots liggen. Op de public schools in Brooklyn wordt echte kinderen geleerd. Al zijn we dan nu eigenlijk een hele grote stad ooit, heten wij Breukelen. Bram Donkers, al jaren gefascineerd door de band tussen het dorpse Breukelen en het grootstedelijke Brooklyn, organiseert samen met de gemeente allerlei activiteiten in dit jubileumjaar. Volgende maand start er al een historische tentoonstelling in het regionaal historisch centrum. We hebben een kunsttentoonstelling in voorbereiding die in november wordt afgetrapt. Ook de winkeliersvereniging gaat dingen doen en de Oranjevereniging. In Breukelen volop aandacht dus voor de bijzondere band met de grote broer aan de andere kant van de oceaan. Maar gaan ze er in Brooklyn ook wat van merken? Het is geen reden voor grote parades en zo. Maar wees niet verbaasd als heel veel mensen in Brooklyn toch verdraaid goed weten dat die naam afkomstig is van dat hele verre plaatsje Breukelen. En bovendien is de stadsdeelburgemeester van Brooklyn ook enthousiast. Hij heeft het initiatief genomen om de verbinding die er dus al 375 jaar is, om die echt vast te leggen in een officiële overeenkomst. Een document waarin we de vriendschap herbevestigen en ook plannen maken om daar in de komende periode meer mee te gaan doen. Uitgerekend in dit jubileumjaar wordt het symbool van de vriendschap tussen Breukelen en Brooklyn gesloopt en vervangen. Bram Donkers heeft alvast een mooie bestemming voor de Oude Brug. Ik heb de gemeente voorgesteld van geef hem maar cadeau aan Brooklyn. Ja, dat is vast wel leuk voor in een speeltuin of zo.